Daqui para conosco tempo programa al caso. Mi tekst in de seguinte ora di programma, nós também trata un tema. Cada passa un par di luna, nós tem dicha, la que nós temos, nós tem em verdade un amigo que está assim expediciona. Está na parte di sua vida, no momento aqui, que o P importante está hacia coisas que mais está apaixonado. E nós sabemos passada, no mundo aqui está cortico, e tem viagem importante, para em verdade passar o tempo e fazer coisas que realmente nós queremos fazer sempre. Nós não podemos ser turista, porque não está turista, uma pessoa que cruza deserto com 1900 km, passando de frio e calor, não está turismo. Pero não está expedicionando e de forma aqui fotógrafo. É um fotógrafo como hobby, pero também um conhecedor de matéria. Está dando uma charla de lo que está fotografia. É interessante, agora nós também está deleitando-nos com o país Quênia. Um país realmente onde é tribo, onde é tribo africano mais interessante. O grupo Maasai. Me também dou uma entrada, seguro, na meu grande amigo Frank Bonset. Frank, bom venir no programa, Frank. Dankjewel. Wel. Ik weet dat je het helemaal, het papiament helemaal hebt begrepen wat ik zei. Je bent op een levensmission, you're on a life mission. Om dingen te doen dat je nu de tijd hebt en de mogelijkheid natuurlijk om het te kunnen doen. En ik ben heel blij dat we vandaag een beetje van Kenia en allemaal wat het inhoudt. Van een reporter, ik weet dat je ook in Nederland een paar magazines krijgt, je artikelen. En laten we beginnen. Goed. Laten we beginnen, Frank. Nou, Kenia... Voordat je begint wel, ja. Dat is heel belangrijk, want vroeger met al je foto's in Facebook zag ik je met je hele uitrusting. Met je cap en met je grote zware camera en van die grote telelensen. Geweldig, Frank. Het ziet er mooi uit. Maar je zei nou, het is een beetje nu... In totaal kan ik begrijpen dat je moest ongeveer met je schoenen en je equipment moest je met 10 kilo sjouwen. Als het moest klimmen, dan moest je gaan klimmen. Of dalen, moest je gaan dalen. En nu doe je dat allemaal met dit. Ja, nou. Ik heb een hele equipment. Alle lenzen, camera's, de D7, de D6. Ik heb ze allemaal verkocht. Er is dit apparaat op de markt gekomen. Dat is een Canon. En het is de type 470. En die geeft aan 40 x zoom. En die kan zelfs tot 80 x zoom gaan. Dus toen ik de foto's vergeleek met mijn telelenses en met deze camera, toen bleek uiteindelijk dat deze camera nog de trilhaartjes van de jonge leeuwen weergaf. En dat haalde ik nog niet eens met mijn telelens met 400 mm. Dus ik heb gedacht, dat doen we niet meer. Het enige nadeel is natuurlijk dat je moet leren om hem stil te houden. Dat is natuurlijk wel even belangrijk. Maar voor de rest is dit mijn nieuwe hulpmiddel, nu en in de toekomst. Als er geen andere maken dat je in gaat bouwen in je bril. Kan ook, Frank. Dus dat kan ook. Nou ja. Technology die vliegt zo snel. Dat gaat zo snel, inderdaad. We kunnen niet durven te zeggen dat iets niet gaat gebeuren. Nee, dat durf ik ook zeker niet. Allereerst dat Kenia, dat ligt mooi ingevouwen, zeg maar, aan de oostkust van Afrika. Beneden hebben we Tanzania, dat is het noorden van Tanzania, wat grenst aan het zuiden van Kenia. Daar heb je ook die gnu, de wilde beestentrek over die rivier. En ten noorden heb je Ethiopië liggen, Zuid-Soedan. En dan heb je aan de andere kant Oeganda, waar ook heel veel handel gedreven wordt. En veel koffie naar Kenia getransporteerd wordt. En wat als een van de eerste exportartikelen verkocht wordt aan alle andere landen. Maar de opdracht die ik voor mezelf gemaakt had, was ga de grote vijf, ga die bekijken.
En doe dat in een periode van ongeveer 3 à 4 weken. En ik heb zo'n 7 wildparken heb ik bezocht. Waarvan de allermooiste was de Ngorongoro-krater. Waar ik dan ook nog later even op terug zou willen komen. Maar het belangrijkste was om de 5 te zien. En dat is 1, de buffel. 2, de leeuw. 3, luipaard. Niet te vergelijken met het jachtluipaard, de cheetah. Dat is een ander beest. 4 is de neushoorn. En 5 is de olifant. En deze 5, buffel, leeuw, luipaard, neushoorn en olifant, dat noemen ze de grote grazers. Die kom je het meeste tegen in de Serengeti-parken. Die zijn vlakbij die Ngorongoro-krater. En ik zou eigenlijk willen beginnen met de leeuw. En dat is foto nummer 1. Dat is een mannetjesleeuw, zoals je daar ziet. En die mannetjesleeuw die, heeft prachtige mooie manen. En is eigenlijk een heel lui beest. Want de vrouwtjes die doen het jacht. En zij zorgen dat de vaderleeuw, het mannetjesleeuw, voldoende eten krijgt. En hij verdeelt het onder de vrouwtjes en de kinderen. Dus hij ligt eigenlijk de hele dag te slapen tot er een vrouwtje komt die hem een prooi aanbiedt. Wat een heel bijzondere gelegenheid. Ze hebben een solitaire leefwijze. Ze volgen meestal de grote trekkende kudde, zoals de knoes, de zebra's en de gazellen. Dus ze wachten tot die de rivier overgestoken zijn. Als ze het gehaald hebben en niet door de Nijlkrokodillen zijn opgegeten, dan hebben ze in ieder geval nog een kans dat ze dus verder mogen leven. Er is een hiërarchie in die leeuwengroep. Het zijn vaak 40 tot 50 beesten bij elkaar. En wat wel grappig is, dat voor de voortplanting van de leeuw is het noodzakelijk dat het vrouwtje die kan alleen in verwachting raken als ze geen welpen om zich heen heeft, als ze maar geen kinderen heeft. Dus vaak worden die welpen zelfs door de vader opgegeten om maar het afwekking in de natuur. In dat opzicht is wel de natuur wel erg hard, hoor. Ja. Ik heb ook wel vreselijke harde dingen gezien. Dat valt toch niet mee, hoor. Dus dat was de leeuw. Dan gaan we over naar foto 2. En dat is nou ook weer het voorbeeld van die camera die ik hier heb. Dat is dus de leeuwin die op een rots ligt te slapen. En waarbij de echte neushaartjes... Hoe ver was je van die? Ongeveer 150 meter. Wauw. Ja, dat is geweldig met die camera. Die snorharen die hebben ook een functie om te snuffelen, om te graven, om te proeven. Die hebben ook allemaal functies in het geheel. En het is leuk dat je dat op deze manier zo kan waarnemen. Dan zijn we alweer aangekomen bij fase 3, foto nummer 3. En dat is de buffel. Ja, en de buffel is eigenlijk een apart beest. Even erbij pakken. Hij kan slecht horen. Hij kan slecht zien. Dus hij is ook schrikachtig. En het is een holhoornig hoefdier. En ze hebben een lichaamsgewicht van ongeveer 250 tot 850 kilogram, wat vrij zwaar is. Wauw. We noemen het de kafferbuffel. Het gehoor is matig. Hij heeft eigenlijk alleen een hele sterke reukzin. En doordat het soort afhankelijk is van hun zicht, kunnen ook blinde dieren hoge leeftijden bereiken. Ze worden vaak gegrepen door de leeuwen. Ze komen voor in het grootste deel van Afrika, ten zuiden van de Sahara. En vooral de runderpestepidemie, die na 1840 is ontstaan door de komst van de Engelsen, die natuurlijk zowel Kenia als Tanzania hebben veroverd, is er een enorme epidemie ontstaan waarbij heel veel beesten het leven verloren hebben. En dat zijn toch de cijfers op een normale waarde teruggekomen? Of? Ja, en het grappige is ook dat die waarden op een natuurlijke manier worden bepaald. Want ook door de natuur zelf. Wat je bijvoorbeeld ziet is dat dieren die slecht lopen of mank zijn of verminkt zijn, of wat, die redden het niet. Die worden als eerste gegrepen. Klaar. En zo houdt de natuur zich in stand. Ja. Maar je ziet het aan de andere kant ook weer met de olifanten, die het meeste in Tanzania voorkomen. Maar waar er nu op dit moment weer eerder te veel zijn dan te weinig. En dat komt nu eigenlijk ook omdat het ivoor,
Dat is verboden. Stropers worden enorm gestraft met enorme straffen. En vanuit Hongkong en Taiwan, waar dat ivoor een belangrijk product is, wordt dat nu ook krachtig aangepakt. Dus dat is in ieder geval wel fijn. Dat houdt de olifantenstand ook in leven. Een bronstig vrouwtje trekt meerdere mannetjes aan. En na een dreigtijd van 11 maanden wordt er een kalf geboren. Dus ook bij de buffel heb je kalveren. Dat is wel, de geslachtsverhoudingen bij kaffelbuffels worden mee bepaald door het weer. Tijdens het droge seizoen, dat is ongeveer maart tot en met mei, worden er meer vrouwtjes geboren, wat grappig is. En tijdens natte periode worden er meer mannetjes geboren. Dat hebben ze onderzocht. En waarschijnlijk heeft het weer een invloed op de SR-genen, de geslachtsverhouding. En de kwaliteit, geslacht en aantallen van de zaadcellen bepalen. Dus je ziet ook weer dat het weer te maken heeft met de toekomstige seks die eruit komt. Wauw. Ja. Interessant. Bro. Leuk. Ja, dan hebben we nummer 4. Dat is de geeuwende leeuw. En ja, daar heb ik natuurlijk wel 12 foto's van moeten maken eerst, voordat ik dus... Voor je dat deze ja, want hij staat helemaal open. Hij gaapt. Heel mooi. Het is een toevalsshot. Maar het is een leeuw, hè? Het is een leeuw. Ja. En gevaarlijk zijn ze niet voor mensen. Dat heeft me eigenlijk verbaasd. Er waren ook mensen, de Maasai, die daar rondliepen en die er niet bang voor waren. We zijn trouwens ook met die Maasai zijn we een hele dag mee geweest op een soort krijgsgestocht. Maar daar kom ik zo direct op een van de volgende foto's. Dan, de brullende leeuw. En dat doet hij dan ook echt. En vooral in de avonduren en in de nacht is hij een brulmeester. Dan gaan we over naar foto nummer 5. Dat zijn zwijn, een klein zwijn en een groot zwijn. En wat zie je daarbij is dat zij zich dompelen in een soort modderbaden. Ja, en dat is om de insecten die ze dan hebben van zich af te schudden. Dit zijn wel gevaarlijke dieren, deze zwijnen. Deze zwijnen zijn gevaarlijk omdat ze ook met hun slagtanden flink kunnen huishouden. En ook tegen de zon is het heel goed. Hè? Olifanten doen dat ook. Die sprayen zeg maar als het ware over hun rug heen. Dat doen zij met modderbaden, maar ook de olifanten houden van modder. En dat houdt ook hun huid meer elastisch. Omdat de zon natuurlijk de hele dag op die huid loopt. Ja, dat is leuk. Dan gaan we over al vrij snel naar foto nummer 6. En dat is een foto met een hele mooie regenboog erbij. En die regenboog, wat zij daar doen in die savanne, is dat ze met elkaar meten. Dus ze proberen elkaar uit om seks met elkaar te hebben. En dan duwen ze elkaar tegen de nek aan. Dat is wel een heel apart verschijnsel, als je dat ziet. Ben je wel op een verre afstand van deze foto? Dit is allemaal toch... Had je zoom gezet op deze foto? Ja, ik heb een zoom erop gezet. En later altijd blijkt wanneer je dan het plaatje goed gemaakt hebt. Hè? Dus het succes komt altijd later. Maar een giraf heeft net als de nek ook lange poten. En aan het eind van die poten zitten brede afgeronde hoeven. De giraf kan galopperen met een snelheid van 56 km per uur. En kan een snelheid van ongeveer 50 km vasthouden voor enkele kilometers. Dat is wel bijzonder. Een giraf heeft slechts 2 gangen van voortbeweging. Wandelen en galopperen. De giraf is een telganger. En wat is een telganger? Dat betekent dat eerst de rechterpoten tegelijk verplaatst worden en daarna de linkerpoten. En bij het galopperen bewegen de achterpoten voor de voorpoten en zal de staart opkrullen. Dat kom ik later nog een keer laten zien in een kleine foto die ik daarvan genomen heb. Daarbij is ook apart van de giraf dat hij maar 20 minuten per nacht slaapt. Dus hij is altijd waakzaam. Wow. Het grote gevaar voor de giraf is de leeuw. Wat wel leuk is dat zij voorkomen in gebieden waarbij de bossage of de bomen een hoger niveau bereikt hebben. Waardoor ze makkelijker kunnen eten. Ook daarin is de natuur toch wel weer heel gevoelig en goed geweest. En om te gaan liggen knielt het dier op zijn voorpoten en verlaagt vervolgens de rest van zijn lichaam. Met elke stap zwaait de giraf met zijn kop. Ook een heel apart verschijnsel. En ze hebben net als de mens 7 halswervels. Alleen die zijn niet zo klein, maar die zijn dan 23 centimeter. Maar daardoor werkt de scharniering van de nek op een geweldige manier. Ik vind het een heel mooi beest. En die nek die wordt maximaal 2 meter in lengte. En een giraf, de nek kan wel 230 kilogram wegen. Alleen de nek? Alleen de nek, zo zwaar is dat.
Een giraf heeft net als Worden mensen... deze dieren opgegeten? Nee. En ook niet, en dat is ook wel grappig, vele stammen jagen wel op de wilde beesten. Maar bijvoorbeeld de Maasai niet. Daar komen we later nog even op terug. Die eten geen kip en ook geen vis, maar die eten hun koeien en die eten hun varkens en hun geiten. Maar daar kom ik zo nog op. Het draaipunt van de thoracale wervels van een giraf, die liggen zo tussen de eerste en de tweede borstwervel. Dus hij kan, met zijn koppie kan hij goed draaien. Maar nogmaals, zwemmen is ook een heel zwak punt van hem. Dan kan je je voorstellen dat hij dus naar de bodem zakt. Dat doet hij ook liever niet. Het is echt een loper. Maar wat een snelheid met 50 kilometer die je vast kan houden. Oh. Dat is nog niets vergeleken bij de cheetah. Want die hebben zijn snelheid gemeten van 112 kilometer per uur. En dat is natuurlijk helemaal iets bijzonders. Maar die heeft daar ook speciaal in zijn pootjes, in zijn poten, heeft hij een soort nagelwerking. Een soort puntachtige nagels. Waarbij die constant voeling heeft met de grond waarop hij loopt. Dat is wel een bijzonderheid. En hij kan als enige katachtige kan hij zijn nagels niet inkrimpen. Hij kan het niet binnenhalen. Zoals een poes. Ja, nou ja, het zijn katachtigen. Ja. En de tijger hoort ook tot die katachtigen. En de leeuw ook. Dat is eigenlijk wel een bijzonderheid. Goed. Dan gaan we door met foto 7. En dat is eigenlijk... Hier ga je beginnen nu met de Maasai. Ja. Dus het volk van Kenia. Todos os televidentes están nos está esperando, pues, nos está escuchando, pues, lo que estaba esta expedición de Frank. No solamente nos vai para o triatlon, pero também está dando-nos conhecimento profundo de lo que animal está e na composição e na existência. Nós seguimos mais. Ora conosco back. No baile. Cada vez que me trago um auto, me decora arriba minha família e a família de cliente. Pensei me fazer meu maior esforço para o auto queda bom. Desde 1983, GR Auto Center sua prioridade está para brindar segurança riba caminho, que está internacionalmente certificado e na preço para o povo. Meu nome é Franklin Romero, me está orgulhoso de tratar bom auto, mas coisa que está dime. Choose your destination, your rocket, and 3, 2, 1. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Mira aqui, vou mira algo que você quer compartilhar com a comunidade? Uma notícia positiva ou uma crítica construtiva? Manda-nos por vídeo ou portrait na noticia@telearuba.aw ou WhatsApp-nos na 597-1323. Todo material da hora gescreen promete na hora publicar e nada queda anónimo. Vamos a seguir pues con el tema interesante tratando el país Kenia, en especial el 5 animales principal que Frank de su expedición va a visitar y hace un estudio profundo de Natambe, Maasai, gente oriundo de Kenia, que Maasai, interessante grupo de gente y acostumbran, que Frank también está compartiendo con nosotros. Nós também horas, sin embargo, ahora que va Swanson. Me quer acordar, todos estão que Swanson tem gama de suplemento que tem para ajudar. Nós temos para mim Yeast Defense, que contém 2 sortes de probiótico combinado com grapefruit para ser protegido para dentro do corpo contra toda infecção, especialmente o que nós está conhecendo e escuta de maleza que chama Candida. Ora que Candida começa a tomar over o corpo, em verdade, mal-estar,
por bien de tu sorte manera. Nós temos yeast defense, agora com botinha de Swanson. Nós temos green lipid mussel. Weta hoop de produto não tinha contenido de green mussel, é também voor de New Zealand. E Swanson tinha green lipid mussel puro, sem outro ingrediente acerca. E não preço normal realmente para tu gente. Quando era também te ajudava com o joint e a mobilidade. Se botar reparar como não pomara bo feiter green lipid mussel por ajudava chega e hasi back lo que botar em costume de hasi. Nós temos carnitin também. Carnitin de Swanson te ajuda a sacar de deliver antioxidante no bom sistema nervioso e a la vez é importante para a função de coração e cérebro. Swanson, obtenível na Pochiquito Paradera e Botica Santa Ana, na Norte. Nós vamos agora conhecer o grupo indígena, se nós podemos dizer, o grupo africano Maasai. Verdade, sabe que é grupo de pessoas mais importante e que a manter na costume e na tradição. Ora, não só outro país a americanizar ou a seguir com costume europeu e Maasai não queda manter na tradição. Grupo de gente que está pensando que não aguarda trazer direto fora do cielo arriba mundo. Interessante. Nós só vamos ter comentário over você. Frank, de Maasai, dit is het deel dat eigenlijk het belangrijkste deel van Kenia, zou ik zeggen. Ja, er zijn nog 1,5 miljoen. Ze komen ongeveer van 3,5, 4 miljoen. Zijn ze teruggevallen naar 1,5 miljoen mensen. En we beginnen met foto nummer 7. Daar zie je een jongen, een knappe Maasai-strijder. En daar zie je dat hij een doek om heeft in de kleur rood, meestal geblokt. En rood staat voor hun als waardoor de dieren schrikken of mogen schrikken. Maar ze zien het ook als bloed, wat zij dus drinken. En ze zien het ook als hun strijderskleur. Als je dan naar foto nummer 8 gaat, zie je ook een echte, iemand die de wacht houdt voor zo'n park. En je ziet ook aan de schedel dat ze een andere structuur hebben. Mm-hmm. Maar dat is mensen zijn heel lief en behulpzaam en doen er eigenlijk alles aan om het zo prettig mogelijk te maken. Het is trouwens wel een dure opdracht als je meegaat met zo'n jeep in Tanzania en met een busje in Kenia. Dan betaal je nog gauw $80-90 per dag. En dan moet de auto ook nog $295 opbrengen, ongeacht het aantal mensen. Dus het is wel een dure grap om daar naartoe te gaan. Maar het is ook een van de weinige inkomsten van het land. Dan gaan we naar foto nummer 9. Daar zie je een Maasai een vreugdesprong maken. En dat doen ze uit stand. En dat is tot 1,15 meter. Nou, ik heb vroeger volleyballes gegeven. Daar zijn weinig mensen die uit stand 1,15 meter kunnen springen. Maar zij kunnen het allemaal. Want ze oefenen erop. Het is een nomadenstam. Dus zij maken gebruik van een vee. Wat ze dus vervoeren. En zij vervoeren dus koeien en geiten. Daarbij mochten wij een hele dag met ze mee, met de krijgers, om te kijken wat ze nou eigenlijk deden. Foto nummer 10 zie je bijvoorbeeld een Maasai-strijder een geit het bloed drinken uit de slagader bij de nek. En dat drinken ze allemaal om de beurt. En als ze het willen bewaren, dan mengen ze dat met urine van de geit of van de koe, waardoor het bloed langer goed blijft, waardoor ze het ook nog een paar dagen later kunnen drinken. Dat is dus voor hun een hele normale manier van handelen. Foto 11 zie je ook nog dat ze allemaal kraaltjes hebben in hun oren of op hun pols. Die kan je daar ook kopen, dat is leuk. En die kraaltjes en de volgorde en de kleur, die bepalen mede of je getrouwd bent, hoeveel kinderen je hebt. Dus dat zijn ze dragen geen ringen, maar ze dragen wel hele aparte dingen in hun oren. Foto nummer 12 zie je kinderen, net zoals bij ons, met een schooltasje, maar ook weer in diezelfde kleding. En met die kleding die ze hebben. En die noemen ze shuka. Dus shuka is 1 of 2 doeken die ze om hebben. 's Avonds tegen de kou en zeg maar overdag tegen de zon. En over hun schouder dragen ze nog een extra grote doek die ze een kanga noemen. Maar vind je dat de welvaart toch
hun traditie veranderd zijn? Ja, want toen de Engelsen kwamen, die namen meteen bezit van de grond. En wilden ook de parken uitbreiden om meer toeristen te trekken. En ook om meer dieren te houden. Dus het is wel degelijk ten koste gegaan van hun land. En het is natuurlijk ook wel apart, want het is natuurlijk ze hebben geloof in het animisme. Animisme is in de filosofie de wijze van beschouwing. En dat noemen ze hylozoïsme. In de loop van de Europese geschiedenis hebben de filosofen als Plato en Aristoteles de mogelijkheid overwegen van het bestaan van een ziel bij mensen, dieren en planten. En een animist gelooft in het bestaan van goede en kwade geesten. En die kunnen huizen in bomen, dieren, gebruiksvoorwerpen. Als je nou zo een dagje meegaat met iemand, dan zie je ook wat zij kunnen. Ze kunnen van 10 meter een speer werpen. Ze doden echter geen wilde beesten, alleen als ze genoodzaakt zijn. Dus als ze aangevallen worden, dan mogen ze een wild beest. Maar ze leven dus van het vlees en van het bloed van de dieren. Ook als ze trekken met hun dieren en er is geen voedsel, omdat er bijvoorbeeld heel erg weinig regen gevallen is, dan snijden ze bij een koe een stuk van zijn hals. Dat bloed vangen ze op in een kalebas. Dat mixen ze weer met urine en dan kunnen ze weer verder lopen en daar kunnen ze weer verder van leven. Het is een hele echte nomadenvolk met hele speciale eigenschappen. Ik heb me er enorm over verbaasd. Maar goed, in wezen, als we het eventjes op de keper beschouwen, hebben de Indianen, de oude Indianen in Amerika, zijn ook allemaal animisten. En mensen in Nepal, Gabon, Myanmar, Papua Nieuw-Guinea geloven nog steeds in het boze geest gebeuren van donder en bliksem. Het is wel een heel apart geloof, moet ik zeggen. Dan gaan we door naar nummer 13. Dan op nummer 13 zie je een visarend. En het leuke van de visarend is dat hij natuurlijk in een visrijk gebied moet kunnen leven. En die heeft aan zijn klauwen heeft hij ook nog een soort pin, waardoor hij dus als hij de vis vangt in het water, oppakt, dat hij hem ook vast kan houden. Dus je ziet dat de natuur ook weer terugkomt in de middelen die hij heeft om een prooi te vangen. Dan gaan we naar nummer 14. Dat is een hele bijzondere foto, want dat beest komt heel weinig voor. Foto nummer 14 is een civetkat. Een civetkat, en dat is een heel apart slank beest. En ik moet je zeggen dat het lijkt een beetje op een cheetah, maar hij is het niet. Hij is wat slanker. Hij regeert gedurende de nacht. Dan valt hij ook aan. Het is een hele slanke uitvoering. Nou, dan komen we nog even terug op nummer 15. Daar zie je dan mij in mijn oude camera die ik in Nederland verkocht heb. En zo gaat dat. Als je in zo'n busje zit of je zit in zo'n coach, zorg dan dat je met een aantal mensen hebt die ook iets weten van fotografie. En niet allerlei kinderen die heen en weer lopen te donderjagen. Dus probeer een groepje te vinden of een chauffeur die ook met je mee kan draaien. Als je bijvoorbeeld een beest ziet in een boom, dat je met de auto om de boom kan draaien om te kijken welke beste shot kan hebben. Dat is wel belangrijk. Dan gaan we al naar nummer 16 toe. Dat is de zebra. Maar gaan er veel fotografen daar naartoe? Enorm veel. Dus bijna. Eigenlijk zouden deze chauffeurs goed zijn in fotografie. Er zijn mensen Ze hebben tenminste een goed idee wat het over gaat, Frank. Dat hebben ze zeker. En ze hebben natuurlijk ook de ervaring. En je moet niet vergeten, ze leven van de fooi, hè? Ja, of course. Dus als je een paar goede shots hebt gemaakt, dan wil je natuurlijk ook heel graag betalen. Dus dat weten ze ook. Aan het eind worden deze mensen wel beloond, hoor. Ja. Hebben ze ook misschien een sticker die zegt tipping is not a city in China? Nee. Nee, dat zijn ze niet. Maar het is, over het algemeen zijn het goede mensen. In Kenia wordt als eerste de stammentaal gesproken. Dus elke stam, en dat zijn er wel 56, hebben hun eigen taal. Dan krijg je de tweede taal, is het Swahili. Dat is zeg maar de taal die zo algemeen gesproken wordt. En de derde taal is Engels, omdat ze overheerst zijn door de Engelsen sinds 1840. En pas in 1963 onafhankelijk werden. Dus je ziet ook dat je kan iedereen ook aanspreken in het geheel. En safari, waar het woord safari vandaan komt, dat is het Swahili voor reizen. Dus safari is niet anders dan reizen. Nou, dat komt mij natuurlijk wel heel goed uit met reizen met Frank. Uit Swahili? Uit Swahili komt het. Safari? Ja, zeker.
Dan hebben we foto nummer 16. We schieten al aardig op. En dat is de zebra. Alright. Ze hebben verschillende keren geprobeerd om bijvoorbeeld, net als paarden en ponies en ezels, om ze te temmen. Dat gaat niet. Ze hebben een ingeboren affiniteit, een schrikbaarheid, een reactie. Zo gauw ze iets horen, dan schrikken ze en zijn ze weg. Dus de mens heeft de zebra eigenlijk nooit kunnen temmen. Dat is ook wel heel apart. Daarbij moet nog gezegd worden dat de zebra een aantal... je hebt de steppenzebra, of de gewone zebra. En ze hebben allemaal strepen die eigenlijk net zo bijzonder zijn als je vingerafdrukken. Correct. Ja, dat is wel heel Dat apart. is zo. Ja, En die kleintjes, wanneer die geboren worden, Ja. die gaan apart met de moeder voor een paar dagen. ja, Zodat zij die hele strepen, die hele strepenvorming van hun moeder kunnen herkennen. in gaan branden in hun hersens. Daar komt nog En iets bij. dan kunnen ze hun moeder van haar ver kunnen zien. Mooi. En het grappige is ook dat de leeuw is kleurenblind. Wauw. Ja, dus die kan die streepjes niet helemaal goed zien. Dat is eigenlijk de redding geweest voor de zebra. Daarom rennen ze er ook niet zo snel achteraan. Dus apart is dat, hè? En andere wetenschappers zien er door die strepen een afweermechanisme in tegen bijtende vliegen. En zoals de tsetse-vlieg. Of een louter sociaal herkenningssymbool, wat je net genoemd hebt. Inderdaad, heel leuk. Ze kunnen ongelooflijk goed zien, ongelooflijk goed ruiken. En ja, het zijn herbivoren, dus ze kunnen ook nog een keertje lekker van de bladeren en van de bomen eten. Het zijn sociale dieren. Ze leven in kleine groepen, zogenaamde harems. Die bestaat uit een mannetje met enkele wijfjes en een jongen. Vrijgezelle mannetjes leven in groepen. Ik heb wel een aantal hele mooie foto's kunnen nemen met de achtergrond zo van bomen. Hè, de baobab en alle andere bomen die daar komen. En ze blijven dan ook rustig. Maar zo gauw er een signaal komt, of er komt een schot, of er gebeurt wat, dan zijn ze allemaal in één keer weg. En vergeet ook niet dat ze dus vanuit het noorden van Tanzania naar het zuiden van Kenia over die rivier heen gaan. Met miljoenen. Bijvoorbeeld de wildebeest, oftewel de gnu, dat zijn er nu al 1,5 miljoen. Die dus oversteken aan die rivier. Nou denken ze dat het 1 keer per jaar gebeurt, maar wat je nu alweer ziet is dat het ook heen en weer gaat op dit moment. Omdat de ene keer lopen de landen over met voldoende water en de andere keer niet. Nog een ander punt is, wat ik nog even wil noemen, is de Kilimanjaro. Dat is de hoogste berg van Afrika, 5800 meter. Die ligt Vulkaan. op de grens. Wat? Is het een vulkaan? Dat is een vulkaan. Ja. En die vulkaan is verschrikkelijk belangrijk voor het hele gebied van Kenia, maar ook voor Tanzania. Wow. Want de gletsjers, die smelten daar. En dat water, dat komt dus in de steppen, waardoor de olifanten en alle beesten in de steppen makkelijk kunnen lopen. Maar wat blijkt nu, dat door de climate change is het zo dat die gletsjers, ijs gaat smelten en dat het niet meer... En ze verwachten dus 2027 dat er dus geen water meer komt bij die Kilimanjaro. En dat zou betekenen dat er heel veel beesten zullen sterven. En ze hebben ook onvoldoende aanvoer van andere rivieren, zoals de Mare. Dus dat wordt nog wel een andere berg, dat is de Mount Kenya, dat is dan de grootste berg van Kenia, 5100 meter. Hij geeft onvoldoende sneeuw af, onvoldoende water af. Dus we krijgen nog wel een aantal problemen. Dat zou een ramp zijn. Dat zou een ramp zijn. Ja. Waar waren we gebleven? Ja, 17. Dat was nummer 17. Dat zijn 2 vechtende nijlpaarden. En ja, die hebben ruzie met elkaar. Maar je ziet door dat kleine fototoestelletje, waar ik die meegenomen heb, dat zelfs de tanden zichtbaar zijn. Dat is toch wel eigenaardig, hè? En toch wel leuk. Toevallig ook een toevalligheidsschot, want ik kwam langs de rivier en deze beesten begonnen met elkaar te vechten. Nummer 18. Dat zijn 2 antilopen. Het is niet zo in Nederlands antilopen, maar dat zijn prachtige, mooie, sierlijke beestjes. De vrouwtjes leven bij elkaar, de mannetjes leven bij elkaar. En dat zijn dus echt wel de targets voor de leeuwen en voor de cheetahs. Dat vlees dat schijnt ook bijzonder lekker te zijn voor menselijke consumptie. Wat daar dan ook wel aangeboden wordt in de parken. Dan gaan we naar nummer 19. Dat is een leeuwin, kortharig. De foto is leuk omdat 2 van die vogels erbij staan. En zo lijkt het plaatje eigenlijk wel compleet. Ja, en dan is het wel heel bijzonder de nummer 20. Het plaatje nummer 20, dat zijn de olifanten. Nou, dat is een verhaal op zich.
We hebben al eerder gezegd dat er in de toekomst verwachten dat er meer olifanten zullen zijn. Maar ze hebben ook een enorme verwoestende werking. Want ze trekken de bomen uit de grond. Ze trekken alles uit de grond. Net als een geit, die trekt de wortel en al trekt eruit. En dat geeft wel enorme schade aan het geheel. De olifanten. Ja, daar moet ik nog even wat anders over zeggen. Het zijn de meest intelligente dieren van de dierenriem. Als je eenmaal iets gedaan hebt, dan blijven ze dat onthouden. Er zijn ook vroeger in Nederland ook wel campagnes gemaakt, reclamecampagnes gemaakt. En zelfs voor die eerste brug die ze gemaakt hebben in Amerika, om aan te geven dat die goed sterk was, dan steekte de olifant gewoon naar de andere kant toe. Leuk. Want die olifant, als hij merkt dat het niet stevig gaat, dan gaat hij er niet over. Nee, mooi is dat, hè? Ja, no. Het is een intelligent beest. Antes aquí estamos programa el caso, en verdad nos está fascinado con lo que está en fotografía, nos espera como televisión acá, está high definition, ya de forma aquí vos por disfrutar de tu portretan con Frank y su historia también compartiendo con nosotros. Te queda un programa que queda cortico para tu reconocimiento con Frank también compartir con nosotros. Nos vamos para nos break y nos sigue más de lo que está Kenia o nos back. No vale. Duna Bocase sentido di frescura con solamente hierba artificial di JR Auto Center. No supplier responsabile di instalar tour stadion olimpico na Beijing. E qualità aqui está obtenibile aqui na Aruba, ofrecido door di JR Auto Center, voor die differente tipo di hierba según la necesidad cubotín. Duna Bocase e sentido di frescura con solamente hierba por Dunabo. Instalar correctamente lo Dunabo años de buen servicio. Nos tiene instalación doméstico como también instalación comercial, manera son demo pantalla. Bo hierba artificial está na JR Auto Center. Swanson é o importador mais grande de produtos natural na América. Ele importa para 90% para toda a marca na América. Awe, nós temos mesmo marca Swanson na Aruba. Swanson é garantido e produto de qualidade, que a minha me bobisabo, uma vez vou provar, vou ter a diferença com outra marca. Nós oferecemos de Swanson e coconut oil, que especialmente para gente que olvida hobby. Também para gente na mais idade 60 para arriba, nós temos o PQQ e ubiquinol, que é produto que me garantizado que botar bem back, mas nem que botar parinha passar. Aqui nós temos 3 produtos de Swanson, caminhando com gente não tem vida druk, botar hobby tensão, hobby stress, me oferecendo 3 produtos aqui de Ashwanda, B-Complex e St. John Church. Usa Swanson e vou reparar a diferença com outro. Bo auto está mais que simples transporte. Está bo táxi, está bo truck, para fazer mudança, está bo baby estimado. JR Auto Center Parts na Santa Cruz está bo supplier para ter bo auto de boa condição. Auto Parts está parte de nosso serviço total. Nós está bo consejero, nós está resolver bo problema e se mister busca tempura, nós está express mail for de qualquer destino. Cada vez que me trago um auto, me declaro para minha família e a família de cliente. Pensei me fazer meu maior esforço para o auto queda bom. Desde 1983, JR Auto Center sua prioridade está para brindar segurança riba caminho, que está internacionalmente certificado e na preço para o povo. Meu nome é Franklin Romero, me estou orgulhoso de tratar bom auto, mas coisas que de mim. Nós seguimos pues com o tema interessante com Frank. Arriba uma expedição no país Quênia, só passa arriba Masai, nós estamos tratando diferentes animais e a história é interessante que o Frank está compartilhando conosco. Nós vai meia hora para Frank seguir deleitando-nos com não somente portretos, mas seguro com a literatura
banda di cada potato. Oké, Frank, we are enjoying it. Goed, dat is leuk om te horen. Altijd fijn. Ik ga even met foto nummer 21 ga ik door. Dat zijn 2 zoenende apen. Nou denken wij mensen dat we er wel kunnen zoenen. Nou, als je die apen ziet, die kunnen er ook wat van. En dan kan je ook inderdaad wel zien dat van de apen afstammen. Ik vond het een leuk plaatje om je te realiseren dat apen ook zoenen. Was het moeilijk om deze plaat te krijgen? Nee, want het valt op. En op een gegeven moment heb ik mijn camera altijd bij me. Ja. Dus dan moet die op een gegeven moment lukken. En dat lukte ook. Plaatje 22. Ja, het is altijd leuk om een kleine olifant te fotograferen. En dan vooral zo'n olifant die in het water kletst. En deze, als ze geboren worden, dan worden ze midden in een groep andere olifanten neergezet om bescherming te krijgen. En het verbaast me eigenlijk hoe intelligent die olifanten reageren. Gelukkig worden ze niet met uitroeiing bedreigd meer. Foto 23. Ja, daar zie je een aap en een kleintje. En die wordt aan zijn staart teruggetrokken, want die wil onder een auto. Dat kan natuurlijk niet. Maar goed, het zijn leuke foto's die ik genomen heb en die ik dan ook graag wil laten zien. Dan krijgen we 24, dat is de cheetah. Dat is wel een heel bijzonder beest. Dat is eigenlijk het mooiste en het snelste dier de snelste van allemaal? Van allemaal. 112 kilometer is er. En het grappige is, hij heeft een zeer snelle sprint. Maar ik heb bijvoorbeeld gezien dat bepaalde antilopen op de vlucht gingen. En die weten precies hoe ver ze kunnen gaan. Want na 8 minuten en 12 seconden houdt de cheetah ermee op. Dan kan hij niet meer. Hij kan niet meer, ja. Hij kan niet meer. En die antilopen, die zijn zodanig geconditioneerd. Maar die weten dat 8 minuten is veel. Heel lang, heel lang. Maar goed, het is wel leuk dat je weet dat hij op een gegeven moment ermee ophoudt. Ja. En dat vond ik eigenlijk het bijzondere. Ze zijn enorm gespierd gebouwd. En we hebben een soort wazen windhond. De botten van een cheetah zijn zeer licht. En hij heeft een relatief groot hart en grote longen. Dus die woord Timex kregen we van de antilopen. Precies, ja. En de vorm van de ringen en de hoeveelheid verschilt per individu. En zijn vergelijkbaar met de vingerafdruk van de mens. En zijn klauwen hebben als het ware spikes. Hij houdt die spikes in om in elk geval heel snel te kunnen wenden. Wauw. En ze hebben, naast hun kop hebben ze 2 donkere strepen. Dat zie je ook wel eens een keer bij mensen die in de natuur lopen en niet door de zon worden lastig gevallen worden. En dat is om de zon tegen te gaan, om een beter zicht te hebben op de prooi. Een volwassen dier weegt ongeveer 35 kilo. En het is een genot om dat beest te zien. De foto die ik dan ook heb is foto 24. We waren in de gelukkige omstandigheid dat ze een zebra te pakken hebben gehad. En dit is dan een van de beste foto's. Ze halen eerst de ingewanden eruit. En daarna laten ze de kleintjes of de vrouwtjes laten ze mee eten. En dan zie je op foto nummer 25 de cheetah in haar oorspronkelijke mooie vorm. En dat is een prachtig plaatje. En dan kan je ook zien hoe mooi ze is. Nog een keer, pagina 26. Daar zie je dan de 2, een mannetje en een vrouwtje en de prooi. Dan nummer 27. Was dat met dezelfde zebra? Dat is dezelfde zebra, alleen van de andere hoek genomen. Ja, maar okay. Ik vond het zo mooi dat we in de gelegenheid zijn. En minder zoom. Dus hier kunnen wij eigenlijk, hoe goed deze camera, hoe goed die foto's is. Want je hebt een hele close-up, je kan het vlees zo direct zien en hier op een hele afstand. Ja, inderdaad. Dat is helemaal waar, Rafael. Dan gaan we naar nummer 27. En daar heb ik het al over gehad. Die giraf, die dus die aparte vorm heeft van eerst die 2 rechtervoeten en dan die linkervoet. Dus de voorste en de achterste voeten, dat die tegelijkertijd gaan. En de bijzonderheid van deze foto, en ik vind het eigenlijk mijn beste foto, is niet die zonnestraal of die regenboog. Maar is eigenlijk dat allebei de giraffen op dezelfde afstand lopen, maar ze precies dezelfde stappen nemen op dezelfde tijd. Maar ook met hun staart. Ja, inderdaad. En dat is eigenlijk uniek. Dat is ook weer toeval. Dan krijgen we op nummer 28, dat is de gnu, of de wildebeest. Toeval bestaat niet. Nee. Toeval bestaat niet. Frank Monstert was erbij. Zo is dat. Ja. Nummer 28 is de gnu, een drinkende gnu bij het vrouwtje. Dat zijn dus de beesten die over die Mare-rivier van Tanzania naar Kenia. Nummer 29, dat is een hyena. En die hyena's zijn ongelooflijk sterk. Die hebben een hele sterk gebit. En die vervoeren hun prooi tot in een boom.
En dan wordt hij daarna opgegeten. Dus dan moet je je voorstellen wat voor kracht zo'n beest heeft om dat helemaal in een boom te stoppen. Nummer 30, daar zie je de Maasai gewoon doorlopen, zijn nergens bang voor. Ze hebben wel spieren bij zich. Eentje om te oefenen en de andere spier om daadwerkelijk te kunnen gebruiken als er wat misgaat. Ze hebben altijd wel iets bij zich. En je hebt alleen maar 1 shot, no? Ik heb maar 1 shot gemaakt. Voor die Maasai. Ja, je kan het maar 1 keer of je bent er geweest. Ja, ja. Ja, jammer. Rien ne va plus, het leven is niet meer van u. Dus die oefenspeer die wordt veel gebruikt. Heel veel gebruikt. En daar kunnen ze ook wel heel veel mee, moet ik zeggen. Hoor. Foto 31, dat is een aapje met een moederaap. Niet bijzonder, maar wel leuk. En nummer 32, ja, dat vond ik eigenlijk wel een heel bijzondere foto. Dat is een aap en die heeft blauwe ballen. Wow. Dat heb ik nog nooit in mijn leven gezien. Niet op een foto, nergens niet. Ik denk, ja, of het is een soort. Ik heb het niet kunnen vinden, ook niet bij Wikimania. Nergens niet. Maar het is wel apart dat er een beest bestaat die blauwe ballen heeft. Voor een robber zou het een leuke vent zijn. Maar ik vond het een leuke foto. Nummer 33 is een vechtende zebra's. Je hebt 5,5 minuten, Frank. Je hebt tijd. Oké, goed. Die zebra's die met elkaar meten. Hè, dus kijken in hoeverre ze de baas kunnen spelen. Of seks kunnen hebben met het vrouwtje. Meestal is de overwinnaar degene die de seks mag hebben met het vrouwtje. Dat is in de mensenwereld eigenlijk ook vaak zo. Maar ja, daar zullen we het nu niet over hebben. Dan op nummer 34 zie je de bisons. Dus de wilde beest. Het leuke van de foto is dat ze in het water genomen zijn. En dat de begroeiing van het... Inderdaad, hele mooie shot. Een hele mooie shot. Het komt toevallig zo uit. En dan die spiegel. De spiegelbeeld. Het is een heel mooie foto geworden. Maar vergeet niet, in het hele programma wat ik hier zo maak... heb ik natuurlijk meer dan 2.500 foto's genomen. Hè. Krijgen deze foto's toch... hebben ze belang ervoor in Nederland bijvoorbeeld? Nou, dat weet ik niet. Stuur je ze mee met die artikelen? Ik stuur ze mee met de artikelen en dan mogen ze zelf kiezen welke ze daarvoor nemen. Dit is een prachtige foto. Ja, en als ik een hele goede foto heb, dan... Het is een winnaar. Dit zou een prijswinnaar kunnen zijn. Inderdaad. Ja. Dan zien we ook in de natuur daar nummer 35. Dat zijn twee struisvogels. Ja. Een mannetje en een vrouwtje. Vrouwtje is licht, mannetje is donker. Ze hebben het kleinste herseninhoud die je maar voor kan stellen in de hele wereld. Ik geloof dat het een walnoot is. Het is ook een soort die zelfs niet kunnen herkennen. Ook niet op onze Auschwitz-farm hier. Wie er nou eten geeft. Dus normaal tussen dier en mens is er een bepaalde verhouding. Als je hem voedt, dan heeft hij een bepaalde vorm van herkenning. Dat heeft die struisvogel niet. Die ziet iedereen als maar gewoon, hij komt met eten aan. Maar hij geeft helemaal geen enkele herkenning. Dus zijn intelligentieniveau is ongeveer het laagste. Maar hij kan wel zich heel snel voortbewegen. Kom ook voor in mensen, hoor. Ja, dat weet ik alles van. Dan krijgen we de olifant op nummer 36. En dan zie je dat hij daar... Heel mooi. De slurf heeft 1000 spieren. Hij kan heel veel met die slurf. Hij kan ermee prikken, hij kan ermee oprapen, hij kan ermee zuigen. Hij neemt honderden liters water per dag kan hij opnemen voor een langere periode. Prachtige slagtanden, wat hij heeft. Maar het is vooral hij kan ook nog diversificeren. Dus laten we zeggen, hij krijgt voeding, gras maakt hij. En dan heeft hij bijvoorbeeld ook brandnetels erbij. Dan kan hij dat in zijn bek separeren, afscheiden. En het goede kan hij naar binnen werken. Dat zijn wel hele bijzondere dingen. Daarbij kunnen ze ook treuren, olifanten. Dus ze kunnen in een bepaalde periode in rouw verkeren. Het is eigenlijk wel een heel apart beest. Dan krijgen we foto 37. Dit is een hele mooie foto. Dat is een mooie foto en dat zei ik al, omdat ze blijven mooi staan. Dit is een foto voor eigenlijk de voorpagina. Zou kunnen. Zeker. Maar kijk, die bomen, dat is de omgekeerde bomen. Dat is de Baobab-boom. En het verhaal gaat eigenlijk dat onze lieve Heer de wereld geschapen heeft. Maar dat hij 1 foutje gemaakt heeft. Doordat deze boom, zeg maar, met de wortels omhoog gegroeid is. Mm-hmm. Maar het heeft wel een symbolische waarde. Het is wel heel mooi. Hij wordt ook heel groot. Het is een heel mooie boom. Die zie je op de achtergrond. Ja, en dan is dit ook een heel goed shot. Hele mooie shot, Frank. 38, wow. Dat is dus het luipaard. Dat is niet het jachtluipaard, dat is de Tita, maar dit is het luipaard. Een van de meest moeilijke te spotten beesten in de savanne. Hij krijgt zijn kleintjes
En die kleintjes zijn zeer gevoelig voor leeuwen. Die worden vaak opgegeten door leeuwen. Ze leven in een rotspartij, een steenpartij. 1,5 minuut. En dan is het ook zo dat ze hebben een hele mooie lange staart. En het is een prachtig beest. Heel mooi. Heel mooi. En de mannetjes bevruchten en gaan onmiddellijk er vandoor. Dus ze hebben ook een solitaire actie waarbij ze proberen om zo lang mogelijk te leven. Maar er zijn er weinig van over. De leeuwen hebben hun meestal dichtgeplukt. Dan als laatste heb ik nummer 39. Nou, dat is een groepje olifanten en daar wil ik dan mee afsluiten in het geheel. En fijn, Rafael, dat je me de gelegenheid hebt gegeven. Wat leer je, Frank, van zo'n expeditie? Wat blijft met je voor de rest van je dagen? Dat de natuur ongelooflijk mooi is, maar ook heel gevaarlijk en heel confronterend. En ik zou ook eigenlijk willen zeggen, als je, ik heb het al eerder gezegd, boven de 65 bent, dan zijn er nog 3 dingen belangrijk. Dat is iets of iemand om van te houden. De tweede, dat je iets te doen moet hebben. Je moet in beweging blijven. En het derde element is, je moet iets hebben om naar vooruit te kijken. You have to be something looking forward to. Something to look forward to. Ja, en als die 3 eenheden er niet zijn, dan is het eigenlijk afgelopen met je leven. Dan kan je beter achter de geraniums gaan zitten van het oude bejaardenhuis. Vind je dat? Ja, vind ik wel. En dit moet je blijven doen. Dus hou het zo lang mogelijk vol. Doe de dingen die je doet. Nog een keer, 3 keer? Eerste is iets of iemand om van te houden. De tweede, iets te doen te hebben. En ten derde, iets om naar uit te kijken. Al is het hoedjes maken. Dat maakt niet uit. Als je het maar leuk vindt. Ja, correct. Dankjewel voor de man die van banden weet. Hartelijk bedankt, Frank. Alsjeblieft. En we hebben toch een ander deel, dat is Tanzania. Hopelijk doen we het in de toekomst, dat we door Tanzania in die foto's kunnen gaan. Hartelijk bedankt, Frank. Graag gedaan. Por estar acá, nós está contente de estar Frank mostrar conosco. Nós espera de boa desfrutar de safari aqui conosco, pastor com Frank, e lo que nós assim forige. Danke Pamira, danke per escuchar, invitando para outro programa de al caso de outra oportunidade. Tutto bem, com Deus quiser. Welcome to the Financial Review by Raw Studios. The stock market for the past week has been mostly in a downward trend. The downward trend comes from the worrying wall that the stock market is climbing, and especially after the WTO, the World Trade Organization, they have emitted the latest projections for world economic growth. And as we have repeatedly said on this program, the world economic growth is on the downslide. Also, the US manufacturing numbers came out for the week, and it is the lowest numbers of the last 10 years. So as you could see, the stock markets are under pressure. The US-China trade war is always a big factor, remains a factor, and will remain so for the foreseeable future. To add to the trade wars this week, we've seen that the United States took the European Union to the WTO, and they have finally won their case. That was over the European Union giving subsidies to Airbus Industries. Immediately after the verdict of the WTO, the United States slapped tariffs on $7.5 billion worth of trade. The tariffs go from whiskey and even to Dutch cheese. So half of the Dutch cheese that is being exported to the United States will become more expensive because of these tariffs. As a subsequent of that verdict by the WTO, now the European Union are going to put the shoe on the other foot, and now they are going to take the United States to the WTO and take them there over subsidies that they are paying to Boeing Aerospace. So we see that the trade war will remain into effect, and it is spreading all over the world as they are picking fights with everyone, and that will have its repercussions on the stock markets. In the energy markets, we have seen after the attacks on the oil facilities of Saudi Arabia that sent the oil up and briefly spiked for one day above $60, it has slid back down towards the $50 range. As mentioned in this program, for the several past weeks,
we see the trading range between $50 and $60, with it remaining towards the lower end and the possibility of even going below $50. The oil markets are amply supplied, and it's been predicted by the IEA that for next year they will see a surplus of 1.2 million barrels per day, and that remains so. OPEC is losing traction, and we see that Ecuador has announced that they will be exiting OPEC next year. Ecuador is a small producer. They produce just over 500,000 barrels per day. So the energy markets remains as that, and Saudi Arabia is back to their pre-strike production. They are almost back to normal levels. So there is no much change in the market as we have predicted. In other news in the stock markets, we see that UPS has gotten approval from the FAA to have a fleet of drones. These drones will start delivering health packages, health-related products, and it is widespread all over the United States. That will be the beginning for drone deliveries, and they will then, after they get approval from the FAA, they will also start delivering consumer packages. In the retail markets, we are seeing that the consumer buying habits are changing, and some of them are becoming tougher and tougher. Mall vacancies in the United States have hit an 8-year high. So there's more and more vacant space in the malls. Many malls are shutting down. Some of them are being demolished. Some of them, they have to find alternative usages for it. Also, as a victim of the changing buying habits of the consumers, we see that a favorite among the younger crowd, Forever 21, has filed for bankruptcy. As a subsequent of that, there will be hundreds of stores that will be closing. So Forever 21 has not been able to adapt to Generation Z. So now it's not about the millennials, but it's about the buying habits of Generation Z. And we shall see more and more that how those consumer habits are changing. That is all for this edition of the Financial Review by Raw Studio.